Wat een fantastische tijd waarin wij toch leven. De duizelingwekkende ontwikkelingen binnen het computergebeuren zetten onze goede oude samenleving volkomen op zijn kop. En wie daar nu niet bij aantikt en op inspeelt, die mist straks lelijk de boot. Zorg er dus voor dat ook jij arrogneut wordt. Je kunt maar beter klaar zijn voor die te gekke 21ste eeuw. Maatregelen zullen plaatsvinden in de salarissfeer. Hoogachtend J.H.M.B.J. Bijlema. Zo, dat is klaar. Nou, zeven wij dit briefje even op de floppy disk. Dat is gebeurd. Dan terug naar het verzendschema. En dan draaien wij even het geheime nummer van de computer. Zo. Daar is de fluittoon. Nou drukken wij de horen in de rubberen doppen van dit apparaat. En met één druk op de knop verzend ik nu mijn brief rechtstreeks naar de computer van de zaak. Die stuurt hem rechtstreeks door naar de printafdeling. Daar staan 10 printers dag en nacht te draaien. En binnen het kwartier gaan er dus 2000 exemplaren van mijn briefje de deur uit. Zo werkt dat. Ja, dat is gebeurd. Nou, was ik een van de eersten die begreep dat ik voor dit soort werk eigenlijk helemaal niet op de zaak hoefde te zijn. Dat dat net zo goed thuis zou kunnen gebeuren. Enfin, ik leg dat voor aan de secretaris-generaal. Die laat dat even op zich inwerken en die zegt, Bijlema, jij hebt gelijk. Jij hebt volkomen gelijk, maar hou dat alsjeblieft een beetje onder ons, want dit is natuurlijk een bom onder het hele kantoorgebeuren. Want daar gaan we onherroepelijk heen. Iedere Nederlander, zeg ik, moet zijn eigen computer hebben, zodat we dan eindelijk eens een beetje toegerust zijn voor die 21ste eeuw waar we hard naar op weg zijn. En dat er nu überhaupt nog nieuwe kantoorpanden verrijzen is eigenlijk een schandaal van de eerste orde, mag ik even. Bijlema. Ja, Katon. Neemt u mij niet kwalijk dat ik eigenlijk de brutaliteit heb om u thuis te storen. Maar ik had toch een heel voorzichtig vraagje, meneer Bijlema. Het is zo dat de brief is prachtig, natuurlijk, maar hij eindigt met hooguchtend. Hooguchtend? En dan uw naam, dus J.H.M.B.J. Bijlema. Maar ik wilde eigenlijk voorzichtig even vragen of dat hooguchtend of dat klopt. Dus. Hooguchtend J.H.M.B.J. Bijlema. Is dat al geprint, Katon? Ja, ik zit nu op 2000 stuks die zo geprint zijn. Wil je dit tegenhouden? Dit gaat niet zo de deur uit. Ik zal nog even previewen. Nee hoor, hoogachtend J.H.M.B.J. Bijlema. Het foutje zit toch echt bij jou. Ik zal het nog 1 keer doen en dan wel met je snuffert erbovenop, hè, Katon? Goed, Bijlema. Ik zeg dus, we kunnen niet volstaan met een computertje hier en daar op de scholen te plaatsen. Ik zeg, elke Nederlander zijn eigen computer en dat moeten we doordrukken zoals de kabel in Nederland er ook is doorgedrukt. Dus gewoon elk huis zijn eigen computer neemt ook die angst een beetje weg. Want waar zullen we bang voor zijn? Het is gewoon heerlijk, het is een integratie van werk en vrije tijd. Ik zou zeggen, kom eens mee. Dan ga je even wat laten zien. Ja. Nou, beneden was dus de werkplek en hierboven alles onder één dak. De hobbyhoek. En mensen, hier komt het grootste station van West-Europa, namelijk Ulm. Kennen we Ulm? Internationaal knooppunt in Zuid-Duitsland. Komen er gaan 3000 treinen per dag. En dat ga ik dus hier helemaal nabouwen met behulp van de computer. Van de computer. Neem me niet kwalijk, mensen. Het werk roept. Ja. Bijlema. Ja, Katon. Heel brutaal, meneer Bijlema, om u weer thuis te storen, maar ja, er staat nog steeds hooguchtend in de brief. Ik dacht... Hoeveel nu? Dus er liggen nu in totaal 3000 brieven met hooguchtend J.H.M.B.J. Bijlema. Katon, het gaat hier goed de deur uit. Foutje zit bij jou, hoor. Wacht even.
Katon, ik maak van dat hoogachtend met vriendelijke groeten. Ja, kan ook. Goed. Hij komt er zo aan, blijf er even bij, hè? Goed. En nogmaals 1000 excuses, meneer Bijlema. Met vriendelijke groeten. J-H-M-B-J. Sorry, hè. Bijlema. Pieper de piep. En daar gaat iets. Met behulp van de computer dus. Want je koopt tegenwoordig in de winkel een floppy disk met daarop het volledige programma van het station van Ulm. Je stopt dat in je computer en alles komt voorbij. De treinen, de wissels, de rechte en de kromme railsen. Wel nu, als je dat dan allemaal bij elkaar hebt, kan de bouw beginnen. Hier komt een tunnel, daar een berglandschap met een meertje en een klein watervalletje erin. En ja, wat doe ik nu? Werk ik in mijn vrije tijd of speel ik in de basentijd? Ach, dat doet er in de 21ste eeuw allemaal niets meer toe. Meneer Bijlema, het is hoogst brutaal dat ik u nog een keer thuis stoor. Maar ik wilde toch nog even vragen voor alle zekerheid. Hoogachtend is nu weg, dat is in orde. Maar ja, er staat nu met vrandelijke greuten. Met vrandelijke greuten. Met vrandelijke greuten, J-H-M-B-J Bijlema. Luister eens even hier, Katon. Als deze zaak binnen 1 uur niet is geregeld, gaat er een rapportje over deze zaak naar de secretaris-generaal met de vrandelijke greuten van J.H.M.B.J. Bijlema. Is dat duidelijk, Katon? Duidelijk, meneer Bijlema. Ja, daar zit hij nou, die brave meneer Katon. En hij voelt zich allesbehalve lekker. Hij overziet zijn leven en hij heeft het vervelende gevoel dat hij bezig is tussen de wal en het schip te vallen. Waarom? Waarom overkomt hem dit allemaal? Omdat hij gewoon niet arrogant genoeg is. Daarom. Meneer Van Dungen, met Katon. U weet nog dat u gisteren had gezegd dat ik vandaag wat eerder weg mocht voor naar de dokter te gaan? Ja. Tot morgen. Ja, daar. Dank u.